Ja, vandaag ligt het tracébesluit via 15 ter visie. Maakt het ook mogelijk dat er beroep wordt aangetekend. Dat kan vanaf morgen tot 28 april. En beroep kan worden ingediend door mensen die al eerder een zienswijze hebben ingediend op het ontwerp tracébesluit. Of mensen die een belang hebben bij iets wat nu nieuw in het tracébesluit is opgenomen. Verwachten jullie veel bezwaren? Er zijn tussen 350 en 400 zienswijzen ingediend op het ontwerp tracébesluit. Dat is een aantal dat best fors is, maar het gaat ook om een heel groot project. Dus het zou best kunnen zijn dat ook een aantal daarvan beroep aantekenen. Dat moeten we afwachten. De Raad van State moet er uiteindelijk uitspraken over doen. Wanneer verwachten jullie die uitspraak? Ja, de wet zegt dat de Raad van State daar 6 maanden de tijd voor heeft. Na het sluiten van de beroepstermijn. Wordt in de praktijk niet altijd gehaald, dus het duurt soms wel eens langer. Er zijn er 24 percelen met daarop objecten die aangekocht moeten worden door Rijkswaterstaat. We staan in eentje op dit moment. Is er een kans dat niet al die eigenaren akkoord gaan met die overname? Ja, we proberen heel erg om tot minderlijke overeenstemming te komen, dus er samen uit te komen. Dat doen we veruit het liefst. Maar het kan zijn dat het niet lukt. En de wet geeft ons de mogelijkheid om in die gevallen tot onteigening over te gaan. Wanneer moeten alle woningen van jullie zijn? Dat zal echt nog wel een aardige tijd duren. Dus als we 2019, 2020, als dan de daadwerkelijke uitvoering start, dan is dat een hele reële planning. En op dat moment moet natuurlijk alle vastgoed van ons zijn.